Wij hebben ons hard gemaakt voor een samenspeeltuin in Wiens. Daar wil ik wat over vertellen. Prachtige middag vandaag met de uitreiking van het beste idee van TJ Stadeel. Het beste idee van TD. Als gemeente willen we heel graag een inclusieve gemeente zijn. Een gemeente waarin iedereen mee kan doen. En we hadden onze inwoners uitgedaagd om met mooie ideeën te komen. Ideeën die verbinden. Ideeën waar mensen aan mee mogen doen. Nou, en vanmiddag hebben we gezien dat er heel veel prachtige ideeën zijn ingediend. En allemaal hebben ze een steuntje in de rug gekregen en kunnen ze met uitwerking aan de slag. En een mooie winnaar uit Sumar die aan de slag kan met een dorpstuin. Vanuit de diaconie Sumar hebben we het idee ingebracht voor het dorpstuin in Sumar. Met Oude Rijn, maar ik ben van de basisschool een groentetuin onderhouden kennen. Dat de opbrengsten goed binnen, is dat voor de deelnemers. Maar ik voor de diaconie had een dealkost maken. En de rest van de groente die door is, kan plaats voor in de dealkost. En daarna is bijvoorbeeld een pluktuin meidje. Dat het al met al een vrolijk geheel wordt in Sumar. Waarom alleen vrouwen? Vrouwen van onder andere statushouders blijven vaak thuis, waardoor er te weinig Nederlands wordt gesproken. We zijn tweede geworden en we zijn heel erg blij. Voor ons kopje cultuur, voor vrouwen die beter Nederlands willen leren praten, maar ook meer over andere culturen willen leren en begrijpen. En wij doen dat met vrouwen uit verschillende culturen, ook Nederlands. En met elkaar maken we er iets moois van. Oh ja, deze gaat op.